Welkom in Hulst, waar de komende dagen alles draait om het WK veldrijden. Van de eerste verkenningen tot de laatste meters zijn wij van Omroep ZVL hier elke dag aanwezig. Er wordt gevallen, opgestaan, maar vooral gestreden voor de regenboogtrui. Wij nemen jullie mee langs het parcours en de verhalen achter dit evenement. Niet alleen de wereldtoppers komen in actie hier in Hulst, want vandaag is het podium voor de allerjongsten. Vandaag staat hier de dikke bandenrace op programma. Kinderen, grote fietsen, brede banden, maar vooral heel veel plezier. Toekomstige kampioenen rijden hier misschien al rond. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. U vindt het gezellig hier? Ik vind het fantastisch. Ja. Doet er een klein kind mee? Of, Ja, twee. En deze? Waar zijn Milan? En hoe zijn de prognoses, denk je? Podium, hè, podium. Ja, dat is altijd leuk, hè? Veel plezier, hè? Ja, dankjewel. Meneer, wat vindt u er zo van vandaag? Ik vind het geweldig. Ik vind het geweldig. Hulst komt op de kaart. Het is nog maar het begin. Maar het wordt voortreffelijk van het weekend. Heb u alles over de wallen gelopen? Ik heb het hele rondje gedaan. Prachtig, prachtig. En er zijn hele mooie, steile stukken. Echt fenomenaal. En u komt zelf ook kijken van het weekend, toch? Ik kom 3 dagen, hè. Vandaag, zaterdag, zondag. Dat werd meegenomen. Ja, maar dat moet ik niet verder vertellen. Oké, alleen veel plezier, hè? 8, 6, 4, 2, 1. Meneer, u bent hier ook lekker aan het kijken? Ja, natuurlijk. Ik woon niet meer 100 meter vandaan. Oh, dat is een thuiswedstrijd. Ja, ik kan het vanuit de zetel zien. En dan in Hulst, hè? Dat is zo dichtbij. Inderdaad. Die koers overgeslagen, dus wat dat betreft is het altijd wel leuk. Maar nou is het geweldig, hè? Het is helemaal geweldig, ja. Ik wens u heel veel plezier. Ja, dankjewel. Nou, hoe vond je het? Vond je het helemaal leuk? Ja? En hoe heet jij? Louis. Ja, gefeliciteerd, hè? Deze deelnemer verdient het geld Goed gedaan. van deze. U bent van de organisatie ook van de kinderen alleen, of? Nee, vandaag van de kinderen en ja, andere dagen allemaal andere taken. Ja, En hoe vindt u het zo met die kinderen? ja, magnifiek hè. Ja, dit is de toekomst natuurlijk voor ons hè. Ja, heel leuk. Dankjewel. Oké, hey, doei. En weet je hoe hij moet fietsen? Een rondje, hè? Zo'n rondje. Dat gaat wel lukken, hè? Dat gaat wel, hè? Ja. Goed, succes, hè? Succes, hè? En hij ook? Gaat lukken? Ja? Hoe heet jij? Levi. Ah, Levi, goed zo. En jij hebt ook een mooie fiets. Ja. Ja? Kom je uit Hulst? Ja. Oké, nou succes, hè? Ja. Best doen. Hè? 4, 2, 1. Niet alleen op het WK-parcours is er vandaag actie, maar ook op straat. Wij lopen mee met de leerlingen van het Reinoud College op weg naar het Stadspark. Straks zien ze de WK-veldrijden van dichtbij en alsof dat nog niet genoeg is, wordt er ook nog een prachtige racefiets verloot. Genoeg redenen voor gezonde spanning onderweg.
Ah ja. Heb je er een beetje zin in vandaag? We hebben er heel veel zin in. Ik word het lekker vroeg wakker voor dit. Ben er gewoon blij mee. Ja. Ja? En wat verwacht je ervan vandaag? Dat we veel gaan lopen. En ja. Een mooie race natuurlijk. Je gaat naar die relay kijken. We kijken er naar uit. Lekker op de tribune zitten. Ja, lekker kijken. Ik vind het speciaal dat het in zo'n klein stadje is. Ja. Dat het hier in Ulsters plaatsvindt, hè? Dat is toch wel heel bijzonder, hè? Mensen dat het past, hè? Ja. Dat het past. Heb je al over de wallen gelopen? Ja, vaak. Ja? En van wie ben je fan? Mathieu van der Poel natuurlijk. Ja, natuurlijk. Wat vind je nou zo leuk aan deze dag? Dat je mag kijken naar wielrenners. Ja, of dat je straks naar huis gaat. Ja, ik vind ook met vrienden naar zo'n leuk iets maken, dat vind ik leuk. En als je nou straks die fiets wint, wat doe je dan? Juichen. Hand in de lucht. Maar hou je ook supporteren straks? Ja. Op de tribunes? Ja. Nou, veel plezier, hè? Directeur van het Reinoud College, wat vindt u van deze dag zo? Geweldig. Ik denk dat je het aan mijn gezicht kan zien. Ik ben hier zo blij mee. De kinderen zijn heel erg gespannen. De school staat op zijn kop, de school is leeg. Maar dat mag een keertje, want we krijgen een heel mooi programma zo. Er wordt een fiets verloot voor de kinderen. Daar hebben we geld mee opgehaald voor Klimmen tegen MS. En het is geweldig. Ze zijn nieuwsgierig, ze zijn gespannen. Ze weten het vaak niet. Dus ik ben heel blij. Ja, er staan hier wel heel veel leerlingen. Hoeveel zijn dat er zo ongeveer? 1100 van het Reinoud College, maar ook de praktijkschool is erbij met bijna 100 leerlingen. Dus we zijn hier met begeleiders met 1300 mensen. Dat is de moeite toch, ja. En wat staat er verder op het programma? De kinderen gaan nog relay kijken op de tribunes, begrijp ik? We gaan straks een voorstelling en een presentatie krijgen van Eelco Frankaert. Er wordt aan de kinderen verteld wat er vandaag allemaal op het programma staat. Er is een verloting van die racefiets met de sponsor. Ik meen dat het Serpenti, klopt dat? Ja, dan heb ik het goed gedaan. Goed voor de sponsor dit. En later vandaag kunnen ze nog terugkomen op het terrein om met de renners iets te doen of een wedstrijdje te doen. En de wedstrijd te kijken natuurlijk. Nou, ik zou zeggen heel veel plezier en dank u wel. Ja, jullie ook bedankt. Veel plezier jullie ook. Ik heb hier enkele vrijwilligers bij me van het Reinoud College. Wat is jouw naam? Annelieke. Bieke. Mout. Lisa. En wat gaan jullie doen vandaag? Van het weekend of... Ja, vandaag krijgen we een presentatie over wat er allemaal gaat gebeuren van het weekend. En morgen en overmorgen gaan we vrijwilligerswerk doen hier zo. Ja, en wat ga je onder andere nemen? Het afval op het park. Dus wij moeten afval gaan prikken. Ja, nou, dat is heel belangrijk natuurlijk. Hè? Lekker blikjes sparen. Ja, we moeten zorgen dat het schoon blijft. Ja. En wat ga jij doen? Hetzelfde ook. Ja. En heb je er een beetje zin in? Ja, op zich wel. Ja, want het is toch een hele sensatie hè, dat je ook die renners ziet en zo. Ja, zeker. Ja. En ben je een beetje fan van de wielersport? Normaal niet zo eigenlijk. Nee, maar voor het weekend wel. Van het weekend wel, ja. En vandaag nog een leuke ochtend, middag? Ja, vanochtend moesten we gewoon naar school. Maar nu gaan we wel, wordt wel leuk. Oké, nou, wij zijn ook bediend hoor. We gaan jullie volgen. Dankjewel. Alsjeblieft.
We zijn nu in de tennishal achter de Dullard. Het is hier gewoon koud. Maar de mensen kunnen hier hun lunchpakket afhalen, al de vrijwilligers, en een bakje koffie drinken. Dus op zich is het wel goed geregeld. We staan nu bij Beat the Pro. Lars van der Haar en Sanne Kant, bekende namen, gaan een kort rondje rijden en een goede tijd neerzetten. Liefhebbers van veldrijden gaan dan proberen om die tijd te verbeteren. 3, 2, 1 en go! Kijken naar Olivier Ridley, jawel! Hulst bruist vandaag van het WK veldrijden. De junioren, de beloften en elite dames strijden hier op het schitterende parcours op de regenboogtrui. Terwijl duizenden fans hun aanmoedigen. Met zand, modder, pure strijdlust als ingrediënten wordt een dag vol onvergetelijke momenten. Wie schrijft vandaag geschiedenis? We zijn momenteel in de Dullard. Hier is het perscentrum achter mij. Het is nou nog heel stil, maar ik denk vanmiddag dat het heel druk is hier. Nou, 2 vrijwilligers van de EHBO. Koewacht zie ik. Ja, Koewacht is eigenlijk altijd wel vertegenwoordigd als het om EHBO gaat. Ja. Met hoeveel zijn jullie hier vertegenwoordigd dan? Nu met een man of 30, 40 wel echt wel een groot team dat we nu zijn. En ook een beetje genieten van de koers en van het parcours hier? Ja, uiteraard, uiteraard. Dat is toch ook wel heel leuk, hè? Dat hoort erbij, hè? Nou, succes nog en veel plezier ook nog, hè? Meneer, jullie zijn hier met een leuke groep. Ja, zeer, heel leuk. Wij hebben ook net gewonnen. Dus wij zijn helemaal in de volle extase op dit moment. Hoezo gewonnen? Ja, de Belgen hebben gewonnen. Wij komen uit verre België, mevrouw. Ja, oké, maar heb wel de race gevolgd toch? Want u zit hier lekker aan een flesje wijn, maar... Dat zouden van die mensen zijn die er juist hebben gezeten. Dat is niet van ons, niet van ons. Nee, heel leuk, heel leuk. Hele leuke VIP. Heel lekker eten, heel lekkere wijn. Sympathieke mensen van de televisie. Fantastisch allemaal. Hello, sir. You are here for the cross? Yes, for sure, the World Championship. Yeah, but you are sitting in the VIP tent. You are drinking nice wine and something? No, just coffee and some Coke. We're inviting from Galazzo event management here and really happy to be here. Which country you come from? I'm from Germany. Well, have a nice meal and have fun this weekend. Yeah, thank you very much. Wij gaan nu van de feesttent naar de kantine van de Hulst Atletiekvereniging voor de Heart to Heart Charity Cross. Dat betekent dat de bekende Nederlander of Belg met de wielerliefhebber uit de regio korte rondjes rijdt. En dit alles voor diverse goede doelen. Ik heb Benja Bruining bij me en Anja Drijver. Welkom in Hulst. Jullie komen voor de cross.
Klopt, ja, zeker. Zin in. Jullie zijn uitgenodigd door Hulst. Jullie gaan meerijden met iemand? Ja, ik ben gekoppeld aan aan Hilde, oftewel Marathon Woman. Dat is mijn teamgenoot. En ja, ik zag dit voorbij komen en ik dacht eigenlijk, dit vinden we wel heel leuk. Het is iets heel leuks. Het is op een mooie plek en het is voor het goede doel. Dus ja, ik denk, we doen mee. En welk goed doel doe jij mee, Benja? Stichting Klimmen tegen MS. En ik voor UNHCR, dat is de vluchtelingenorganisatie van de VN. Dus iedereen die door aardbeving of oorlog ontheemd is, daar hebben ze tenten, eerste hulp en ja, hulp voor. We gaan nog even kijken en heel veel succes vanmiddag. Dank u wel, dank u wel. Ja, ik heb Leo Alkemaat bij me. Leo, welkom. Dankjewel. De weg een beetje kunnen vinden? Ja, ik moest wel over Antwerpen. Dus ik dacht eventjes, waar ga ik nou toch helemaal naartoe? Maar hij stuurde me via Antwerpen, ja. Ja, waar woon je zelf? Tilburg. De schoonste staat van het land, zeggen wij in Tilburg. Ja. Een echte Brabaander. Hey, wat vind je het spannendste moment vandaag? Nou ja, ik ben nog stiekem een beetje zo aan het meekijken met wat de dames allemaal uitvreten op dit moment. Het spannendste moment, ja, dat moet dadelijk nog gaan blijken. Ik weet het niet zo goed. Ik weet eigenlijk ook niet zo goed wat ik moet verwachten. Ik ben niet een hele goede crosser. Maar ik vind het wel leuk om eventjes op het parcours te rijden. Waar de grote dames en morgen de grote heren ook rijden. Dat is natuurlijk wel bijzonder. Ja. Nou, we gaan het volgen. Ik wens jou heel veel succes. Dankjewel. Zeer bedankt. Fijne dag. Ik heb Hilde Dosonje bij me. Hilde, jij hebt wel iets heel speciaals gepresteerd afgelopen jaar of het jaar ervoor. In 2024 heb ik elke dag een marathon gelopen. En dat is goed voor een wereldrecord. Dus ik ben momenteel de vrouwelijke wereldrecordhoudster van het meeste opeenvolgende marathons te lopen. 366. Ja, dat is echt heel bijzonder. Dat is toch wel een echte prestatie. En wat brengt jou dan hier vandaag? Ik was uitgenodigd om de Charity Cross te doen samen met Anna Drijvers. Nou, ik wens jou met dit wel heel veel succes, maar ik denk dat dat wel gaat lukken. Hè? Ja, ik hoop het. Dat ik niet te veel val of zo. Ja, het is wel blubberig, zag ik, maar goed, ja, weet je, je valt nou wel zacht, hè? Ja, dat komt goed uit. Oké, dankjewel. Ja, dank je. Filemon, heb je er wel zin in? Maar ik ben wel een beetje bang. Ja, maar ja, jij bent net gereisd misschien? Ja, nou, dat is was niet de grootste uitdaging. Maar ik was net die wedstrijd aan het kijken. En toen zag ik wel mensen echt heel hard vallen. Dus mijn zoontje die zei al van, jij gaat vast je rug breken. Nou, het is blubberig, dus je valt zacht, hoor. Nou, de grond is blubberig, maar er zijn ook van die paaltjes. Ja, een beetje oppassen, hè? Maar ja, ik neem aan dat je een paar kilometer hoeft, hè? Nee, nog niet. Dat moet ik nu nog doen. Ja, ga je nou je hassebiet inrijden? Ja. Okay. Maar het zijn wel, ja, op tv ziet het er niet zo stijl en zo, die afdalingen zijn langer dan ik verwacht had. Ja, het is behoorlijk steil, hoor. Ja, maar ik zag wel, het was wel her en der was de EHBO aanwezig. Ja, en het is goed afgezet, want anders ga je het water in. Dus. Ja, dat lijkt me het minst erge. Die paaltjes, als je daar tegenaan komt. Ja, ik heb 2 zwemdiploma's, dus dat moet wel lukken. Ja. We redden nu wel, hoor. Ik kom in mijn hoed. Succes, hè? Dankjewel. Dankjewel, hoi. Je ziet er wel strak uit, meneer Van Looy. Ben je zeker, mevrouw? Ik heb gezegd heeft dat ik er strak uitzie. Dus ik ben heel blij. Ja. Weggemoffeld is. Fiets het er subiet maar af, hè? Ja, wat is het? De hoeveel? Je moet nou even gaan luisteren. Ja, kom subiet weer terug. Oké, is goed. Dat is prima. Marianne, Maar ja, je bent aan het luisteren, hè, meneer de Jong. Ja, ik moet even goed opletten, anders weet ik niet hoe ik het moet doen. Oh, fietsen gewoon allemaal achteraan, hè? Gewoon rijden? Gewoon rijden, hè? Ja. En niet naar Hoes, hè? Niet door de tunnel, hè? Nee, van nee.
En viel het wel mee, mannen? Wat moet ik doen? Ja, voor hem wel, voor mij. Heeft iemand zijn sleutelbeen gebroken? Oei. En ik had er dan overgereden. Ja, dan was dat tweede sleutelbeen ook gebroken. Dat is niet zo slim, hè, van jou. Geen professioneel, hè? Succes. Ja. Nee, ik denk dat het oké komt. Het was lekkere afdalingen en stijgingen. Hier heb ik eigenlijk niks van gemerkt. Het ging allemaal zo vlot, mijn is niet waar. Vals plat. Vals plat. Allee. Merci, hè. Doei, hè. Marian is het. De finale van het WK veldrijden in Hulst is vandaag. De junioren, de belofte en de elite mannen. Die zetten alles op alles voor de regenboogtrui. Met een publiek dat de renners naar nieuwe hoogtes drijft, wordt het een spectaculaire strijd op dit zware parcours. Wie kroont zich vandaag tot wereldkampioen? ¿Y Spanish? Ah, ¿cómo está? Está muy bien. Nos gusta mucho. Oké. Thank you. Gracias. Hasta luego. We staan nu in de binnenstad van Hulst, in de Gensenstraat. En we gaan eens een kijkje nemen wat de ondernemers en de mensen die hier lopen er allemaal zo van vinden van dat WK veldrijden. We zijn hier bij Bistro Ferm in Hulst, bij Claudia en Joost. En jullie hadden wel een heel leuk idee bedacht voor dit weekend. Ja, er was gevraagd van de gemeente uit en van in Hulst uit om een visitekaartje af te geven. Dus we hebben vanmorgen dan gekozen om een ontbijt te serveren. Ook omdat alle kampeerplekken bezet zijn. Er waren veel B&B's in de regio bezet. Dus wij dachten, we gaan dat gewoon doen. En het was wel een succes, denk ik. Hè? Ja, was het een groot succes? Ja, het was heel leuk. We zijn goed ontvangen met het ontbijt. Er zijn veel mensen geweest. Ook met de lunch heeft het lekker doorgelopen. Een leuke sfeer ook gelijk. Hè. We hadden een groepje die kwamen vanuit Beverwijk. Die hadden nog een ronde gefietst. En we hadden een hele groep met Belgen die al helemaal in de stemming zaten en al lekker om 9 uur aan een pintje bier zaten. Dus het was echt heel leuk, ja. En vanavond alles voorbereiden of strakjes eigenlijk voor de avondmenu? Nee, op zondag sluiten wij altijd om 5 uur en dat gaan we vandaag ook doen. Ja, dat zou ik zeggen. Ga lekker met de beentjes omhoog en morgen is er weer een nieuwe dag. Hè? Komt helemaal goed. Dat gaan Dankjewel. we zeker doen. Leuk dat jullie er waren en veel succes nog. Nou, ik heb hier een gezellige groep mannen bij me. Mannen, amuseer er een beetje? Zeker en vast. We hebben gebruik gemaakt van het gat in het programma om wat te gaan eten. Dus. Ik vind dat je wel heel bekend eruit ziet eigenlijk. Of klinkt, dat kan ook natuurlijk. Dat klopt, ja, dat klopt. Familie van iemand die meerijdt toevallig? Ja, toevallig wel broer van Matje van der Poel. Dus. Ah, dat is leuk. Ik zit daar met die nou ook nog eens spreken. Hoe heet het hier eigenlijk in Hulst? Heel gezellig, heel gezellig. En een schitterend parcours, dus heel mooi. Geslaagde editie, denk ik, van het WK. Ja. Jullie zijn hier al een paar dagen dan, neem ik aan? Nee, wij komen uit Antwerpen. Dus wij zijn naar hier gereden, op en af op een dag. Oké, dus ja, maar we hebben hier gisteren ook wel aan geweest dan. Ja, klopt. We waren hier gisteren, maar ja, we overnachten hier natuurlijk niet. Gewoon op en af, 3 kwartiertjes rijden, dus heel gemakkelijk. Vind u van de sfeer hier in Hulst? Ja, ik vind het super gezellig. Dus, ja, het parcours is heel dicht bij het centrum. En, leuk dat we nog op cafeetje en restaurant kunnen tijdens de cross zelf. En straks gaan we terug naar daar. Maar heel leuk dorpje. Yes. En u bent ja, toch echt een wielerfanaat dan. Gaat u nou elke cross? Bijna nooit. Bijna nooit naar de cross live. Nee. Altijd voor de televisie hangen? Altijd voor de televisie hangen. Ja, klopt. Nou, en ik neem aan dat jullie subiet weer naar je broer dan gaan kijken. Ja, we gaan subiet terugkijken en supporteren. Zo, ik heb hier een stel vrienden bij elkaar. Ja, zeker. Ja? Vind je het gezellig? Ja, supergezellig hier helemaal. Een stukje rijden, maar superleuk. Ja, waar komen jullie dan vandaan? Ja, uit de gemeente Lochem. Lochem, vertel. Almen, een heel klein dorpje in Gelderland, dicht bij Zutphen. Oké. En fantastisch om hier nu zo te zijn. Ja. Zutphen, de Hanzestad. Ja, klopt. Zeker. Vind je van het parcours?
Ja, super. Leuke hoogteverschillen en naar beneden. Super gaaf om te zien. Ja, want nou staan we hier op de molen. Nee, wel een fantastisch zicht. Ja, mooier ga je het niet krijgen. Het is echt heel bijzonder. En dan natuurlijk hopen op historie straks met Mathieu. Daarvoor zijn we wel hier helemaal heen gekomen. Ja. Veel genieten hier. Dank u wel. Gaan we doen. Dames, hebben we er wel zin in? Ja, zeker. Ja. Geniet u een beetje? Ja, heel hard. Al meer. Cross, hè? De eerste keer, het was weer een droom. Ja. Maar nu gewoon ver weg? Of, Nee, in de klingen. Dus maar dat is makkelijk. Dat is een thuiswedstrijd, dus dan moet je zeker komen, hè? Ja, met de fiets naar hier, dus dat is goed, hè? Alleen geniet ervan. Leuk, hoor. We zijn hier op de bierkaai bij Bobby Bites binnen. Hoe is het allemaal geweest hier? Ja, heel druk. We hebben al 2 dagen goed volgezeten en vandaag ook al redelijk volgezeten. Dus we mogen niet klagen. We zelf er nog niet veel van gezien. Nee, dat niet. Alleen op de telefoon, hè. Even af en toe spieken. Dus we hebben koning Willem-Alexander ook al voorbij zien komen. Dus ja, leuk. Dat is wel heel leuk, ja. En wat vind je er zelf van heel het evenement voor de binnenstad dan? Ja, ik denk voor degene die inderdaad in de buurt van de ingangen zitten, dat het echt wel een goede opsteker is geweest. Zeker, ja. En daarna, wat verwacht je over wat maanden dat het toch op de kaart gezet is? Ja, ik verwacht dat we daarna eigenlijk heel weinig van zullen merken, omdat de meeste mensen echt puur voor het evenement komen. Ja. Nou, ik wens je nog heel veel drukte toe vandaag en veel plezier. Ja, dankjewel, dat zal wel goed komen. We zijn hier binnen bij Griekse restaurant Rodos op de bierkaai. En zomaar een vraagje, wat vinden u van heel dit gebeuren? Het is een ontzettend leuke gebeurtenis. Voor mij is het de eerste keer zo groot. Vorig jaar hebben we ook zoiets meegemaakt, dat was in het klein natuurlijk. En ja, ik had het iets rustiger verwacht eerlijk gezegd. Maar we zitten dicht bij de actie, dus het is leuk. Ja, want alle mensen er handen toch heel veel deze kant uit. Dus ik denk dat jullie heel veel passanten hebben vanavond nog. En vanmiddag misschien, dat weet ik ook niet. We hebben veel mensen om te drinken, van middags. S'avonds, mensen die komen drinken, sommigen is weer ook voor 's avonds. Maar ja, ik denk dat het nou heel druk wordt, dat denk ik wel. Ja. Heb u zelf iets mee 2K veldrijden of andere wielercross? Nee, ik heb niks mee. Maar... Nee. Geen sportmens? Vroeger wel, nu niet meer. Nee. Nou, ik zou zeggen, nog heel veel plezier en succes vanavond bij alle voorbereidingen. We gaan tegenaan weer. Ja, we gaan tegenaan. Nee, we zullen zien. Als het klaar is, dan komen ze weer deze kant uit, denk ik. Ja. Dankjewel. Echt een beetje naar je zin hier? Ja, tuurlijk! Ja, en van wanneer ben je hier al? Vanmorgen om 7 uur zijn we vertrokken. Ah, vertrokken? Ja, en om 70 kilometer rijden. En heb je al van de koers gezien? Tuurlijk, hier op het Groot Scherm. Ja, maar ja, je moet gaan kijken op de wallen, hè? Dat is te ver. Allee, joh. Allee, en heb je grote dorst? Ja. Oh ja, amai. Allee, nog veel plezier. Dank u wel, dank u wel. Hello. Ah, jullie liepen toch straks. Ah, you speak English? English. Oh. I'm Irish. Irish? Oh, I've been in Ireland. Beautiful, beautiful country. Yes. Yeah, how long are you staying? We're here for the weekend, for the Worlds. Yeah. With your son? With my son, this is George. Yeah, and rest of the family? No, just me and my boy. Okay. Yeah. Ah, nice event. Yes, brilliant event. Brilliant, brilliant. Enjoy it. Thank you very much. Het WK veldrijden 2026 in Hulst is ten einde. 3 dagen waarin grenzen werden verlegd en dromen werden waargemaakt. De regenboogtruien zijn verdeeld, maar de verhalen van dit WK zullen nog jaren worden verder verteld. Hulst, bedankt voor dit onvergetelijke spektakel.